Ja, kijk eens hier. Nieuwe bandjes. Nieuwe motor. Nieuwe ECS. Nieuwe servo. En een nieuwe zender. Goeiedag mensen. Leuk dat jullie weer kijken. Ik ben Kevin. En welkom op mijn RC vlog. Ik heb weer wat aankopen gedaan om mijn XO1 in ieder geval weer aan te passen. Tenminste aanpassen, in ieder geval up te graden. Hiervoor heb ik een nieuwe zender gekocht. Nieuwe banden. En een nieuwe stuurservo. En de stuurservo is eigenlijk ook van het merk waar ik ook op mijn Tamiya TT02 heb gebruikt. Hier ben ik echt super tevreden over, dus deze ga ik ook gebruiken op mijn XO1. Waarom ik deze in ieder geval de stuurservo, een nieuwe stuurservo op ga zetten, is in ieder geval, ja, de originele stuurservo, daar vragen ze belachelijk veel geld voor, maar het is eigenlijk gewoon helemaal niks. De standaard stuurservo is maar voor 9 kilo en deze is voor 15 kilo. Dus hier hoop ik mee in ieder geval wel een betere stuurservo te hebben. En dat hij hem gewoon goed recht op de weg blijft houden. En niet langzaam afvalt. De nieuwe zender, deze heb ik gehaald. Ik ben in ieder geval op zoek geweest voor een betere zender. Die in verband met de standaard zender. Zoals jullie zien, hier zit totaal geen antenne op. En hier zit eigenlijk ook niet echt een antenne op. Die zit eigenlijk een heel klein zendertje op. Dat leidt er eigenlijk toe dat het bereik ook gewoon echt belachelijk slecht is. Voor zo'n duur merk vind ik eigenlijk, ja, dus echt iets heel slechts. En vooral als je met zo'n speedrun auto zo'n zender bouwt, ja, eigenlijk, ik vind het echt belachelijk. Maar goed, daarom heb ik in ieder geval deze van Radiolink. Hier in het Chinees kunnen wij niet lezen, maar ze zeggen hier in ieder geval dat deze tot 600 meter kan. En Traxxas hier zo, die belooft het volgens mij tot 300 meter. Wat die nagenoeg echt niet haalt. Nou, voordat ik hem openmaak, wil ik jullie dit even in ieder geval laten zien. Dit is eentje van Radiolink in ieder geval. Ook te bestellen via AliExpress, maar ook gewoon zeker in je hobbywinkel beschikbaar. Omdat dit echt wel voor de speedrun fans zeker een must is. Niet al te duur, maar wel schijnbaar een hele goede zender. 7 kanaals. Dus voor de mensen met crawlers ook wel heel erg goed, denk ik. Ik ben zelf geen crawler fan. Misschien dat iemand, een van mijn volgers, mij in ieder geval zover kan krijgen. Dan zou dat kunnen. Maar tot nu toe ben ik nog geen crawler fan. 600 meter distance, dat is voor mij in ieder geval heel erg belangrijk. 7 kanaals. Timer en FPV head track function. En crossfire module. Gyro integrated. En dat is volgens mij in ieder geval dat er een stabilisatiesysteem programma in zit. 30 modellen kun je erop zetten. Cruise control. Self-setting. En gyro sensitivity. Daar heb ik in ieder geval veel dingen over gehoord. Dat heel erg belangrijk is in ieder geval voor jouw speedruns. Maar ja, ik heb er nog geen ervaring mee, dus dat gaan we nou in ieder geval meemaken. Nou, zullen we de doos even openmaken. Kijken of dat kan met één hand. Zo, even kijken. Wat er hier allemaal. Kijk, dat is ook wel handig. Kan ik in ieder geval om mijn nek draaien. Hier is de ontvanger. En wat ook wel apart is aan deze ontvanger, is dat hier 2 antennes aan zitten. En dat geeft ook al goede vertrouwen in ieder geval dat er echt serieus goede ontvangst aan zit.
Hier zo kun je hem in ieder geval aan een LiPo-accu aanzetten. Ik gebruik zelf nog gewoon de standaard batterijen. Maar dit is in ieder geval misschien ook wel handig voor later. En dan hebben we de zender. Nou, deze zit daar. Ja, hier hebben we dan de zender. Ik dacht zelf dat hij zwart was, maar hij is toch echt grijs. Zo, even zo. Nou, dit is hem dan. Met een antennetje erop. Dit ziet er in ieder geval wel vertrouwd uit. Ik zal er wel even gelijk batterijen in doen. Dan kunnen we misschien ook gelijk kijken wat hij allemaal aangeeft. Nou, de batterij zit er in ieder geval in. Dan voelt het in ieder geval al ietsje steviger. Zonder batterij voelt het wel een beetje goedkoop, moet ik zeggen. Maar ja, het gaat natuurlijk om de kwaliteit wat hij straks brengt aan het rijden. Ja, dit is in ieder geval het display. Geen kleurendisplay of zo, maar gewoon simpel. Maar goed, het is ook niet een hele dure zender. Dus voor 104 euro kun je hem al hebben. Hier zit de aan- en uitknop in ieder geval aan de zijkant. En een USB poortje. Hier aan de bovenkant kun je de instellingen doen. En hier aan de zijkant zitten nog meer kanalen. Dus het is wel een vrij uitgebreide zender in ieder geval. Nou, ik heb even de auto erbij gehaald. Zoals jullie gelijk opvallen is de motor. De 1250 kV. Ik heb hem erin gekregen. Ik wil niet weten hoe, maar ik heb al dremelwerk erbij gehad. Maar hij zit, hij past. Ik heb hem hier ook wel wat moeten vermaken. En aan de achterzijde, ik heb de veer weg moeten halen, omdat die pinion gear veel te groot is natuurlijk. Dus die heb ik verplaatst. Het werkt allemaal. Ik heb er al een klein stukje mee gereden en hij rijdt ja, eigenlijk nog gewoon super goed. Vooral met deze nieuwe bandjes. Deze nieuwe bandjes zijn van GRP. Zijn een stuk goedkoper ook als de originele bandjes. Deze zijn gemaakt voor extreem hoge snelheden. Nou, dat willen we. Dus vandaar dat we deze hebben gekocht. Het enige is dat deze bandjes, de velgen zijn net zo groot. Alleen de dikte van het rubber is een stukje dunner. Dus daardoor zal die misschien ja, meer omwentelingen nodig hebben om een hogere snelheid te halen. Dus ik hoop niet dat dat te veel effect heeft. Maar goed, dat is een kwestie van proberen en testen. Het is in ieder geval dus de Hobbywing 1250 met de Hobbywing Max 6. En we rijden dan ook op 8S. Doordat de grote motor hier zit, past de accu hier niet meer tussen. Dus ik heb nou deze twee accu's op elkaar gezet met klittenband. Tenminste, dan bedoel ik ook nog niet dan alleen maar zo eroverheen. Maar ook de accu zelf aan elkaar geplakt met klittenband. Dus dat ze ook in ieder geval aan elkaar zitten. Maar nog zit er nog best vrij veel speling tussen. Dus hier moet ik eigenlijk iets anders voor verzinnen. Maar goed, ik ken mezelf, ik ga het toch gewoon proberen. Zeker zolang ik nog niet weet wat ik ermee aan moet. Misschien hebben ze daar wel iets voor, ik weet het niet. Laat mij in ieder geval maar weten. Maar ik heb zo in ieder geval 1, 2, 3 geen oplossing voor. Stuurservo, ja, deze is echt helemaal bocht. En tenminste bocht, dat bedoel ik echt mee van. Het is gewoon echt helemaal niks. Standaard servo, volgens mij kost deze standaard servo ook al 50 of 60 euro voor een 9 kilo servo. En het is echt gewoon helemaal niks. Ja, sorry dat ik het zeg, maar ja. Er staat Traxxas op, dus ze mogen hem voor 60 euro verkopen, heb ik het idee. Deze gaan we hiervoor vervangen, want het is helemaal niks. Ja, na dit allemaal gedaan te hebben, dan zou ik denken van we kunnen gaan rijden. Ik zal hem even aanzetten. Nou, dat is de Hobbywing. Dus de standaard servo. Volgens mij staat hij nu op 7,5 volt, denk ik.
Maar hij staat ook vrij, dus dan lijkt het net op dat hij wel iets sneller draait. Goed, ik ga de nieuwe server opzetten en de nieuwe zender. Dan is hij helemaal klaar. Nou heb je dat in ieder geval gezien, maar ja. In ieder geval de kracht hiervan van die motor hebben we nog niet gezien. Lekker soepel rijden, van hobbydingen kennende. Maar hij kan natuurlijk ook harder. Nou, de buren ook gelijk wakker. Bizar, wat een kracht hierin zit. Echt niet normaal. Als ik hier geen hoge snelheid mee haal, dan weet ik het ook niet meer. Maar goed, je weet het niet. Misschien valt het toch tegen. We gaan het allemaal meemaken. Ik zal hier in ieder geval binnenkort een testritje mee doen. Als alles klaar is. Want ik ga nou in ieder geval de stuurserver erin plaatsen. De nieuwe ontvanger. En dan ga ik een stukje meer rijden. Ik weet niet of dit op het vliegveld zal zijn gelijk. Want de dagen worden in ieder geval steeds korter weer. En ik moet zelf eenmaal ook gewoon werken. Net als de normale mens. Dus ik ben ook wat later thuis. En ja, dan is er nog maar heel even tijd om te rijden. En meestal eigenlijk te kort. Ja, je moet je batterij opladen. Ik heb kinderen, die moeten naar bed. En zoals de normale andere mensen. Dus, maar goed. Misschien een keer op een zondag. Heel vroeg. Dan kan ik misschien naar het vliegveld. En desnoods op een andere locatie. Ben jij in ieder geval benieuwd wat dit monster in ieder geval gaat doen? Vergeet dan in ieder geval niet te abonneren. Want dit gaan we echt binnenkort doen. En voor de abonnees, jullie allemaal weer bedankt voor het kijken. Ik zie jullie allemaal weer graag terug. We zitten bijna op de 100 abonnees. Het is niet veel, maar het is voor mij toch wel best wel heel wat. Want ik had nooit verwacht dat er überhaupt zoveel abonnees zouden zijn. Maar goed, ik zie jullie allemaal graag terug. En vergeet niet te abonneren. Tot de volgende. Yes. Down, down.